Bij Gluren bij de Buren hebben de band van de basisschool in Jesterwoude en de Oude Rijn alle weken een activiteit met elkaar. Zo planten ze van de maand 2 appelbjem in de tuin van Stellinghaven. Het project woont een van de 3 appeltjes die het Oranje Fonds alle jaren nu direct om bijzondere initiatieven. Doet een delegatie die prijs juster in Amsterdam ophellen, jedden ze als volslijne verrassing dat ik de grutte appel van Jesterwoude is. Utrecht troch koningin Maxima. Het is natuurlijk prachtig als je naar de koning en de koninginnen en de prinses maaien om een prijs in ontvangst te nemen. Weten we met elkaar een hele grote verdienen hebben en dat het ons daar beloond wordt. Dat is natuurlijk heel bijzonder. Waar het ook om gaat, waar we al jaren mee bezig zijn, dat de combinatie oud en jong heel belangrijk is. Dat wij elkaar stimuleren en die kinderen worden grootgebracht van dat wij niet zielig zijn. Jonken het bronzen beeldje van een appel, dat van de morgen presenteren waard aan de band en de Oude Rijn, is direct nog een geldprijs van €15.000. Daar had het Björlia-project ook al een doel voor. Wij willen heel graag een ontmoetingsplein maken, met bewoners en band heel makkelijk met elkaar wezen kennen. Plezier met je kennen, speeltjes dwaan kennen, lekker zitten, in de zinnen, genieten van band die in de zandbak bezig binnen. Dat komt nog een stap dichterbij.